Het ontbreekt het nije college van deputaire steden aan ambitie. Dat vinden de oppositiepartijen in provinciale steden. Juster waard het nije coalitieakkoord bekendmaken. En nevens de oppositie wordt er nog een soort iepen litten. We hadden er een maand op wachten moeten, dus ik dacht, nou komt er wat. Want je hebt een maand extra ten opzichte van Grace en Drenthe bijvoorbeeld. Dus vol ambitie en uitgewerkte financiële paragraaf is net zo. Dus het is een vrij flats akkoord. En daar ziet wel u zijn teleurstelling van, hey, is dit het? Ga je hier een maand om werken extra? Ik hoop net dat dit opmaat is naar 4 jaar hier echt van inefficiëntie. En die teleurstelling wordt ik deelt door de oren oppositiepartijen. Ik de PvdA zei dat het akkoord ambitie mist. En de financiële onderbouwing is net goed. En de PVV en D66 vinden het akkoord nog net heel concreet. Poppen dat missen de zaken. Wat wij heel erg missen is een onderwerp, een paragraaf over jongeren. Er wordt wel zijdelings gesproken over we moeten zorgen dat jongeren hier willen en kunnen blijven. Maar er worden geen plannen voor gemaakt. Dat vinden we een ernstig gemis. Nou, zat je lezen, Koen, zit er een stuk in over de Wiemonen. En men leidt zich deel bij het besluit van de 430 megawatt. Nou, dat doen wij zeker net. Wij blijven ervoor lezen. Toch binden nevens alle partijen ik wil goede punten te vinden in het akkoord. Zo binnen de meeste partijen wies maar de tasissing van het college dat er meer geerwerken worden zal met de oppositie. Een provinciale staten en gedeputeerde staten, een coalitie die met elkaar omgaat en niet elkaars plannen afwijst omdat je in de oppositie zit, maar die de kwaliteit leidend maakt van de voorstellen. Er zijn heel veel punten die wij wel tasjongen, want er zijn heel veel punten bij die wij in ons programma staan hebben. Alleen als je weet is het een beleidsnotitie, zo'n akkoord. En wij dagen de coalitie dan ook uit om het goed uit te voeren. Komende woensdag wordt er in provinciale steden debatteren over het coalitieakkoord van VVD, CDA, FNP en SP.